Jij. Jij in jouw situatie. Jij in jouw situatie. Iedere situatie waar we doorheen gaan is anders. We zien dat wij uit de ene situatie wegkomen. Dat we denken dat we een lucht krijgen. Dan komt iets anders. Iets zwaarders. Misschien op een andere vlak. En dat we moeten blijven gaan. We blijven doorgaan. En dat we bijna overgeven. Jij. In jouw situatie. Een situatie die misschien zo voorbestemd is voor jou. Wat doe jij in jouw situatie? We zien ook alle andere preken achter de rug hebben. Het moment om vruchten te dragen is in jouw situatie. Als mens. Als we in situaties verkeren. Er zijn twee manieren waarop we op kunnen reageren. Als kinderen van God. Wij kunnen vechten. Fysiek. Met de situatie waar we in verkeren. We hebben niet veel geld. We gaan werken. Hoe meer geld we krijgen. Hoe meer wij moeten betalen. En wij willen graag meer werken. En zo vallen we in een vicieuze cirkel. Dat ons gezicht gaat gericht worden op onze situatie. En wij nemen ons aangezicht weg van degene die de eer willen hebben om ons te dragen door onze situaties heen. Wij kunnen ook vechten op een geestelijke manier. We kunnen fysiek vechten en ook geestelijk. En ik wil vandaag hierover spreken. Op de geestelijke manier waarom wij kunnen vechten. In die geestelijk gevecht is er ook een fysieke gedeelte. En in die geestelijk gevecht, dan leren wij ook dat niet alle gevechten dat wij aan moeten gaan. Sommige momenten worden wij getraind ook om over te geven. We zullen verschillende situaties gaan in de Bijbel. Wat heeft God gedaan? Hoe God zijn dienstknechten gebruikt heeft. En wat wij hieruit kunnen halen. Iedereen in zijn eigen situatie zal misschien zien een deel van hunzelf. Zie je jezelf in deze situatie terug? Dat je eigenlijk bevindt. Je bevindt zich in een onderdrukte situatie. Dat je een situatie verkeert. Dat je God bevraagt. Dat je vraagt, God, als u met mij bent, waarom gebeuren al deze dingen met mij? Waar zijn al de wonderen? Waar ik van hoop? Hebt u mij niet uit de wereld gehaald? Maar nu hebt u mij in de steek gelaten. En u hebt de Midianieten gelaten. U hebt mijn situatie, mij onderdrukken. Maar de Heer zegt, 14 zegt niet dat de engel beantwoord heeft. De Heer zei tegen Gideon, gebruik de kracht die je bezit om Israël uit de greep van de Midianieten te halen. De Heer zei tegen Gideon, gebruik de kracht die jij hebt. In de situatie waar Gideon verkeerde,
Dat zijn aangezicht estava ali uma grande situação tá was op de hoe groot de situatie was. e não naquele que por vencer Dat hij niet dacht dat hij overwinning kon krijgen. quando estava assim o Senhor abandonou Dat hij voelde dat de Heer hem in de steek gelaten had. Senhor da dizer Zegt de Heer tegen usa a força com botinho gebruik de kracht die jij bezit. usa a força com botinho Gebruik de kracht die jij bezit. pelo Senhor acontecer Maar de Heer beantwoordde hem. não tenha medo Je hoeft niet bang te zijn. ou não dá morrer Je zal niet sterven. cerca a mim botar em paz Bij mij krijg je vrede. não tenha medo Wees niet bang. mas que quando Ondanks é pequenita não dá hoe grote getalen de mas que não dá de zijn. comparar com plaga de dar a coche Dat ze gelijk een zwermkade zijn. mas que quando se vive oprimido ordenado Ondanks dat je je even onderdrukt voelt door hen. cerca a mim botar em paz Bij mij krijg je vrede. meio de plaga de dar a coche Tussen die zwermkade botar em paz krijg jij vrede. a sombra 24 da bisa Van 24 zegt, Senhor da paz de Heer is vrede. que comigo bisa que texto aqui Wat wil ik met deze Bijbeltekst zeggen? Gideon sentia oprimido Gideon voelde zichzelf onderdrukt. Gideon sentia intimidado por sua situação Hij voelde zich niet comfortabel in zijn situatie. Senhor absteve o Senhor está comigo De Heer zei tegen hem dat hij bij hem zou zijn. Senhor absteve usa é força com botinho De Heer zei, gebruik de kracht wat je bezit. usa o que é botinho de uma situação Gebruik hetgene wat jij hebt in jouw situatie. e Senhor escolhe 3 homens En de Heer koos 300 man uit. para derrotar inteiro Om de hele grote groep, pueblo de Midianita een hele volk van de Midianieten te verslaan. o segundo não dá mais de 3.000 Ze waren zeker meer dan 3000. Senhor usa 3 israelitas De Heer heeft 300 Israëlieten gebruikt. para algo para mente de gente Dat iets voor de mensen niet te bevatten is. está para ser impossível Dat het onmogelijk lijkt. quando reconhecemos a situação dessa aqui Herken jij jouw situatie hierin? Senhor também usa o que botinho De Heer zegt, gebruik hetgene wat jij hebt. de boa situação In jouw situatie. quando não te ser de mais Je hoeft niet meer te hebben. quando não te ser de menos Je hoeft niet minder. usa o que botinho Gebruik hetgene wat jij hebt. e se dá Deus botinho bem bom En als jij God in jou hebt, botinho suficiente amém dan heb je voldoende. Hè? com carro bem Met 1 ezelskracht. 1000 homens 1000 man. dia mais você mira We zien nogmaals é o poder de Deus de kracht van God em nossa situação in onze situatie. é o poder e a presença de Deus De kracht van de tegenwoordigheid em van God nós in ons. Deus usa carro bem aqui não God heeft hier een ezelskracht gebruikt. se Samson estava da rabiar Als Samson zo boos was, se Samson não estava da tinha conexão com Deus als hij de connectie niet had met God, Samson não cana Samson zou lopen. lela vai Hij zou gegaan zijn. bate filisteu não Hij zou ze gaan verslaan. lela passa carro bem de vai Hij zou die ezelskracht voorbij gaan. passou de carro bem de algo insignificante Want die kaak was niet zo belangrijk. eu vou pensar que comigo assim que carro bem Je zou denken, ja, wat doe ik met die kaak? e carro bem e não tem nada de minha situação Die kaak gebruikt mij niet, helpt mij niet in mijn situatie. que comigo assim se não ia mais me entrar 2 dias Wat doe ik als ze mij roepen om 2 dagen te komen werken? se me ministério em trabalho faz Als ik een vaste baan nodig heb. se ele não tem carro bem e Misschien is die kaak tá é coisa que Deus que usa is degene wat God wil é coisa que gebruiken. Deus não usa Het is degene wat God para gaat mandar para outro nível om jou te brengen op een ander niveau met hem. com carro bem de currículo Met 1 ezelskaak. Samson Samson, abate 1000 homens hij versloeg ela 1000. vence sua situação Hij overwon zijn situatie com carro bem met 1 ezelskaak. com coisa para nós mostrar Iets wat voor ons de lijkt não tem valor dat er geen waarde aan zit. com coisa para nós mostrar Het lijkt voor ons misschien com não tem nada na nossa situação dat er niks toevoegt aan onze situatie. com coisa que quizás para nós mostrar Iets wat voor ons lijkt negativo de nossa situação negatief lijkt
gebruikt in onze situatie. Esse Deus usa Dat heeft God gebruikt. para pôr trazer solução Om oplossing te brengen dentro de uma situação. in een bepaalde situatie. Currículo, En eens Deus usa heeft God gebruikt. para gente Voor iemand que não estava da minha, die zag niet, que a sair, die ging. quizás não tinha emoção Misschien door emoties de sua situação. van zijn situatie. Sim, estava bom conectar Zonder een verbinding te houden met God. com esse comando dele. Voor degene die hem gestuurd heeft. 3 dias, 3 maal Deus curva a parede. heeft God het proberen te stoppen. 3 dias, Deus curva Soms wil God 3 keer proberen de nossa situação. in onze É situatie. da curva, mas via também. Hij probeert vaker, Pero nós não atendemos. maar we luisteren niet. Não passou nós não que atende, Niet omdat wij niet willen luisteren, pero passou nós focus no outro maar caminho. omdat onze focus ergens anders Passou quando nós não está sensível bem. dat wij niet openstaan voor hem. E nós também sim. En dan missen wij het. E nós não podemos permitir nos mesmos. En we kunnen onszelf niet toestaan. Em tempo de agora In aqui, deze tijd, mirando com o tempo da Baibira, gezien hoe de tijd zal worden, para nós que era mês, Deus o direção. dat wij iedere keer God zijn richting zullen missen. E anda da piscina. De engel vertelt hem, Tá bom que você escuta. het is goed dat je geluisterd hebt. Depois de 3 dias, Na 3 maal. mas o Senhor não vai matar a boa. Anders zou ik jou gedood hebben. E lá vem por rico, En de ezel viva numa. laten leven. De como? Waarom? Quando eu quero bom, como eu não tenho minha responsabilidade. Waarom wilt u mij niet goed hebben dat u mij die verantwoordelijkheid geeft? Então, para cima dela, tá? Me tava dando estado de inteira situação aqui. Het lijkt alsof ik zwanger was van de hele situatie hier. Com a bota bem pisada. Dat u mij zegt, Carguei na meu coração. draag het bij mijn hart. Maneiro jaia da carga yuti. Zoals een voedster een kind draagt. E como eu ordena a mim. En dat u mij beveelt Para carregar com a gente aqui. om deze persoon te Para dragen. carregar com a situação Om die aqui. situatie te Para dragen. vai no dia duro Om aqui. door die moeite te gaan. E é nem para momentos. Je kunt het zelf invullen. Tata me dá um carga minha responsabilidade. Heer, ik kan mijn verantwoordelijkheid niet dragen. Tata tá difícil para me dar um bom casar. Het is moeilijk dat ik een goede echtgenote ben. Tata tá difícil para me dar um mama. Het is moeilijk dat ik een moeder ben. Tá difícil para me dar um tata. Het is moeilijk dat ik een vader ben. Tata tá difícil para me ter sumo. Het is moeilijk dat ik de Quando as correr para não ter trabalho. die u gekozen hebt die geen werk heeft. Tata tá difícil para me ter sumo. Het is moeilijk voor mij om diegene Quando te as zijn permitir que uma lesa. die u toegestaan hebt om een ziekte te hebben. Tata se assim não vou conseguir tratar. Wilt u mij zo blijven behandelen? Me roubo lá me morir. Laat mij maar dan doodgaan. Se dá de verdade porque me bom. Als je mij echt goed gezind bent. Mas a mim tá querendo. Want ik geloof Com morto me dá melhor. dat ik als ik dood ben beter af ben. Já me não tá já me tem tanto dificuldade. Dan krijg ik niet zoveel moeilijkheden. Me dá dura na parte de espírito comigo dura abo. Ik geef zij een gedeelte van de geest wat ik aan jou gegeven heb. E ora quando se lesa, En als we verder doorlezen, nós sabemos que o Senhor cumpre. dan zien we dat God het volbracht heeft. Senhor não atura não. De Heer heeft dan hun niet gegeven. Parte de Senhor su espírito. Een deel van de Heer zijn geest. Senhor atura na parte de espírito que o Senhor encadê Moisés. De Heer heeft het gedeelte van de geest wat hij in Mozes gestopt heeft aan hen gegeven. Para reforçar Zodat ze tot versterking zullen zijn. 70 ancianos. 70 ouderlingen. Que dizem assim a mim e abo. Wat leert dat ons? Ja. Pelo qual Deus encadê Moisés. Hetgene wat God in Mozes gestopt heeft. Mesmo que Deus avisa Gideon. Zoals God, gelijk aan God Usa gezegd a heeft. força de amor. Gebruik de kracht in jou. Deus enca o espírito de Moisés. God heeft een geest in Mozes gezet. Deus enca o espírito de Moisés. Hij heeft zijn geest in Mozes gestopt. E o espírito aqui En die geest estava suficiente para reforçar 70 outros gente. was genoeg om een 70 andere mensen te versterken. Mas Moisés não estava assim a cansar. Dus Mozes die zo vermoeid was, Moisés não estava assim a fadar. hij was het zat. Moisés não queria viva mais. Hij wou niet meer leven. Eu tocar a mão da Moisés.
is Mozes. Es un caballo delante del pueblo de Dios. Degene die voorging in het volk van God. Es un que recibe 10 mandamientos. Degene die de 10 geboden ontvangen heeft. Es un papel de cual Dios ha abrido mancorar. Degene die door het middel van hem Dan de rode zee Moisés. overging. Dat is Mozes. Moisés alcanza. Hij was het zat. Moisés afada. Hij wou het niet meer. Pero aún así, Nog steeds. aún en su situación, Nog steeds in zijn situatie. Dios saca de lo cual Komt God uithalen van contaba de Moisés. hetgene wat in hem zat. Y por algunas 70 otro ente. En kon het geven aan 70 anderen. No duda de lo que Dios encademó. Twijfel niet aan hetgene wat God in jou zet. No duda de Dios su espíritu de voz. Twijfel niet aan de geest van God in jou. Lo que Dios encademó Hetgene wat God in jou zet está más fuerte de lo que vos mente por is compromiso. krachtiger dan degene wat je Pasó que Dios ontvangt. fez Want het is God zelf. 70 ente. 70 mensen. Bota mira, cada voz Zie je dat alles? que Dios está permitiendo en una situación God toestaat in jouw está situatie. con un propósito Is het met een doel? para su gloria Voor zijn glorie y para su honor. en voor zijn eer. Bota mira de cómo Zie je waarom nos precisamos conectar con Dios. wij een verbinding moeten hebben met God? Y para aquí conosco a hora de treino agora aqui. Waarom wij nu getraind worden? Para sossegar. Om rust te Nossa hebben. hora de treino para entregar. Getraind te worden om over te geven. Nossa hora de treino para dar um servidor de Deus. Dat we getraind worden om een dienaar van God te zijn. Nossa hora de treino para dar uma fruta. Om de vruchten te dragen. Só a nossa presença Omdat onze aanwezigheid está crucial no mundo que está indo perdido. belangrijk is in de wereld die vergaat. Nossa presença Onze tegenwoordigheid está onmisbaar. Nós não vamos permitir nos mesmos. we kunnen onszelf niet toestaan De que ela fica mais e mais e mais em uma situação. om te blijven focussen op onze Se nós eigen vamos a situatie. história de David, Als we kijken naar de verhaal van que David filisteu. met de Filistijn. David estava seguro de sua situação. David was zeker van zijn situatie. Davi estava pegado a seu Deus. Hij had een goede relatie met God. Davi estava sabe que a luta estava de Deus. Hij wist dat het de strijd van God was. Davi estava sabe David wist que Deus lo entreguei dat God hem zou overgeven. seu inimigo não. Dat God zijn vijanden aan hem zou overgeven. E a outra também não sabe. En vandaag weten wij ook Que Cristo vence para nós cama. dat Jezus al overwinning had voor ons. Pero não sabe também Maar we weten ook, que é necessário het is nodig para nós bairros de tribulação agora aqui. dat wij door verdrukking heen gaan. Para nós bairros de situação agora aqui. Dat we door situaties heen gaan op dit moment. A palavra de Deus avisa Het woord van God zegt, que dá um tempo cortico. het is voor een korte tijd. Pero Deus está mostrando nós também Maar God laat ons ook zien que nós não temos que dar uma situação. dat wij onze situatie niet moeten onderschatten. Deus está mostrando nós God laat ons zien que nós não temos que valorar seu poder em nós. dat wij zijn kracht in ons niet moeten onderschatten. Que nós não temos que valorar o propósito de sua situação. Dat wij niet moeten onderschatten zijn doel. Que essa Hij weet het. coisa pisar. Hij weet dat het zwaar is. E é de Deus muito todo-poderoso, Hij amém? is de allemachtige God. É de sua palavra. Hij is degene die met één woord É por cambio na situação. onze situatie kan veranderen. Pero sabe como não é assim? En hij weet waarom hij dat niet gedaan heeft. Sabe como não está caindo? Hij weet waarom hij het niet gedaan heeft. Ah, vou ter uma situação. Jij in jouw situatie. Ah, vou ter uma situação. Jij in jouw situatie. Vou reconhecer uma situação. Heb je je situatie herkend? Vou mirar, vou mis. Heb je jezelf gezien? Ah, ué. Vandaag. Como vou dar anda de uma situação? Hoe ga je om in jouw situatie? Todo permitir Deus guiar de uma situação. Sta je God toe te leiden in jouw situatie?